Hoeveel biersoorten ben je Jood onbeer? We hebben hier Jood 6 brouwers en deze 6 brouwers hebben machinaal 15 verschillende bieren mijn naam. En wat is nou het grootste verschil in die biersoorten die je nog Jood onbeer worden? Ja, het grootste verschil is natuurlijk eigenlijk altijd de smaak. Hè. Net elk bier proeft hetzelfde. Daarom niet dat ik een speciaal bierbrouwerij. Dit is gewoon pils, dit is gewoon bier. En we hebben verschillende alcoholpercentages. De leegste is Jood 80, 4,7 en de zwaarste is 80 die van Bonifatius, de 8 guldens, maar 10%. Ja, misschien gaat de stout van Grote Pier er ik nou wel heen, maar dat ben misschien zelf maar eens even ondervinden. Ja, ik vind bier en vooral speciaal bier wel heel erg leuk. De verhalen achter de bijzondere bieren. Grote Pier had een mooi verhaal achter hun Grote Pier trippel, Grote sterke man. Dus bier voor helden. En zo zit er eigenlijk hetzelfde bij Bonifatius. Er zit gewoon het verhaal achter het bier. De Merta Maison, dat is gewoon een bier uit de historie van Dokkum, van Friesland. Het bier uiteindelijk in Nederland weer net zo bekend, maar zodra je in het boerland komt, dan kom je in Engeland, Schotland, Ierland, had ik zelf wel west. Als je in een bar stapt, dan had je er een tap misschien wel zo'n 8, 9 tappen. Wat verschillende biersoorten. Komt het er misschien ook bij? Ja, dat zou men zo kennen. Als het in Engeland praat, is het vaak bier zonder koolzuur. En dat hebben wij in Nederland eigenlijk net. Je zit eigenlijk altijd wel koolzuur in het bier. Het Bonifatius bier is natuurlijk het biersoort van wat je in Dokkum eigenlijk presenteerd wordt. Ben er nog meer biersoorten die echt onder een plak ontstaat of zoiets vastzitten? Ja, we hebben hier, zoals je hoort, het brouwdak uit Haas. Nou, maar zei het al, dat ze uit Haas komen. We hebben Kleine Beer. Ik denk een beetje vernemen naar Rintje Ritsma uit Lemmer. Dan hebben we nog Noorderdrachten uit Drachten. Dat had een te maken zien eerst vroeger Noord- en Zuiddrachten, als ik het goed heb. En daarom hebben ze de naam gekapt. We hebben het Koud Kletske uit Burgum. Wat eigenlijk binnen de nabije toekomst komt dat naar Dokkum toe. En we hebben Bonifatius natuurlijk zelf een mooie bieren uit Dokkum. Die toons de Lelde Krant die hebben dan zei ik daar een in memoriam. En dat bleek dus Sietse Hoogstens te zijn, de ontdekker uiteindelijk van het Koud Kletske blond. Wat kun je daarover vertellen? Ja, dat er wat mensen uit Dokkum binnen die eigenlijk de weens van Reense Oernom hebben. En zij hebben eigenlijk de brouwerij Oernaam. En die hebben ze in de Dokkum. Maar je bouwen zijn eigen brouwerij, wat hij heel graag hier wil. En natuurlijk vinden we het ontzettend jammer dat deze man bij ons bijvallen is. En ik vind uit onze positie oprechte deelneming. Wat kun je nou precies vertellen over het Koud Kletske blond? Ja, dat het een ongelooflijk lekker zacht bier is wat makkelijk voordringt. En wat je zeker een keer per bier in maakt.